Van harte welkom bij het Voorprogramma, een programma van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Met zometeen aandacht voor 4 Feet 9. Dat is een nieuw platform dat artiesten op hele mooie en bijzondere locaties in Limburg plaatst. Eerst praten over stichting SMK, John Gubbels en Frans Vrijns. Fijn dat jullie er zijn. Meer harmonie in de samenleving, John, zowel letterlijk als muzikaal. Ja. Dat kunnen we wel gebruiken na de afgelopen jaren, denk ik. Ja, na 2 jaar zijn we er echt wel aan toe, denk ik. Ja. Het is voor jullie eigenlijk een onbegonnen werk om te gaan vertellen wat jullie doen. Want jullie doen zoveel. Als we er nu over gaan praten, zijn we veel langer dan 10 minuten bezig. Maar om mensen toch even een beeld te geven van stichting SMK, kijk even mee. We zagen opnames, zowel live-opnames als ook nog opnames thuis. Laat ik het dan toch nog heel even hebben over die coronaperiode. Jullie hebben ook wel jullie best gedaan om met livestreams, om met dingen opnemen, zoomen, zoveel mogelijk muziek te maken samen. Ja, zeker in die coronaperiode was het gewoon lastig. Kinderen mochten niet naar locatie komen en iedereen moest van thuis uit werken. Dus we hebben dat supersnel geregeld, ook voor docenten die misschien iets minder snel digitaal zich ontwikkelen. Maar dat ging, na 1 week had iedereen online lessen. En naar tevredenheid. Maak je toch die switch. Hoe is het dan als docent om daar, dat is toch helemaal nieuw, denk ik. Ja, het is hartstikke snel schakelen inderdaad. We zijn in 1 week zaten bijna al onze docenten online. Ja, en dan zit je opeens op een andere manier met mensen te communiceren. In het begin vooral met de nodige strubbeling, want niet iedereen een goede webcam heeft, een microfoon of überhaupt gewend is om die interactie via een scherm te doen. Ja, voor iedereen is het wel bekende, hoor je mij? Ja, ik hoor jou, ik zie je niet. En dan moet je toch nog samen beginnen, ja. Precies, maar dat gaat na een tijdje best wel goed. En uiteindelijk is het zelfs een aanwinst. Ik geef nu nog steeds, als iemand ziek is, geef ik nog steeds online les. Weet je, dan schakel je gewoon even naar een online les. Want we hebben dus allemaal daar wel weer wat van geleerd. En onze toolbox is groter geworden. Dus ja, dat is wel te fijn. Ja, kun je blijven doen op die manier. Ja. Jullie zetten je in voor Kerkrade, Brunsum, Landgraaf. En ik zei het al, met eigenlijk te veel om op te noemen. Met DJ-workshops, ik zag zelfs een luistercursus staan. Wil je daar even wat meer over vertellen over die luistercursus? Nou ja, de luistercursus, dat is eigenlijk hoofdzakelijk ook voor senioren bedoeld en voor ouderen. En dat kan van klassiek tot pop tot jazz gaan. Kijk, vroeger was het altijd klassiek, maar de senior van nu, die is opgegroeid met de Stones natuurlijk. Hè? Dus ook de inhoud van de luistercursus verandert. Een ander ding waar wij wel op, wat jij in het begin ook aangaf, dat meer harmonie in de samenleving, dat we steeds meer richting het onderwijs gaan, het basisonderwijs. Wij hebben nu een programma opgezet, dat heet inderdaad Meer harmonie in de samenleving. Klinkt zwaar, maar dat is ook werkelijk wat wij beogen. Wij willen gewoon meer harmonie in de samenleving creëren door kinderen structureel muziekles te geven op basisscholen. En we zijn nu op alle basisscholen in de gemeente Brunsum, Landgraaf, Kerkrade actief. Dat zijn er meer dan 30? 32 basisscholen. En die kinderen krijgen structureel wekelijks muziekles van een vakdocent. En we proberen die binnenschoolse leerlijn proberen we te koppelen ook aan buitenschoolse activiteiten. Zoals de DJ-bandjes, de kinderkoortjes, de popbands. En vanuit die popbands bijvoorbeeld proberen we weer richting de SMK de bandstart te creëren, zodat kinderen samen in de popmuziek zitten en van daaruit weer verder door kunnen groeien. Ja, wekelijks van een vakdocent. Ja. Als ik terugdenk aan vroeger, ik had gewoon wekelijks muziekles op school, maar tegenwoordig is het niet meer zo. Dat is best wel uniek, toch? Ja, is niet vanzelfsprekend. Dit is eigenlijk de laatste 10, 15 jaar een beetje weggesaneerd. En met alle respect hoor, de docenten, de leerkrachten van nu geven muzieklessen naar behoren. Maar de intensiteit zoals een vakdocent dat doet, is toch anders. En wij kunnen als instelling, als SMK, kunnen wij het natuurlijk koppelen. Hè? De lessen koppelen aan bijvoorbeeld de harmonie van fanfares.
Of de lessen koppelen aan de poppodia die in de buurt zijn. Of aan de Philharmonie uit Nederland. Of aan Jazz Out, die doen ook mee in het programma. Dus het is een breder effect, zeg maar. Ja, het is landelijk eigenlijk ook wel een voorbeeld. Waarom lukt het hier? Wat doen jullie nou zo goed dat het hier kan? Het is wel een beetje een groeiproces geweest. En we zijn natuurlijk klein begonnen. En ja, door ook te werken met echte professionals die het goed doen, die hun vak kennen, ja, boek je successen. En daardoor overtuig je natuurlijk de scholen en de ouders en de kinderen vooral om het verder uit te bouwen. En dat, wat we in het begin hadden, het klinkend perspectief, dat was voor eigenlijk selectere groepje scholen. Hè? Ja. En ook maar één groep in de basisschool. En dat is nu dus, omdat het zo goed liep, is het gewoon uit kunnen groeien naar naar veel meer scholen en naar alle klassen. Nu is het neem ik aan ook een stuk makkelijker, want nu kun je laten zien, dit is wat we doen. Maar op het moment dat je het alleen maar komt vertellen, wordt er misschien heel anders op gereageerd. Ja, we hebben wel last gehad van de coronaperiode, zeg maar. Die lessen zijn ook wel online doorgegaan. Maar zeg maar, om je te presenteren met de popbandjes en met de koren en met de DJ-klassen, ja, daar hebben we geen kans voor gehad. En nu zijn we bezig met de eindpresentatie van dit seizoen. Ja, en dat moeten we even uit gaan pakken. Ja, want hoe gaat het uitzien? Ja, in verschillende gemeentes koppelen we dat. In Kerkrade kunnen we het koppelen bijvoorbeeld aan het WMC. Dus we hebben een groot podium waar we dan de kinderen kunnen presenteren. En of dat nou met binnenschoolse activiteiten is of met de naschoolse, de popbandjes. Dat doen we ook in Landgraaf. Landgraaf koppelen we dat aan 40 jaar Landgraaf. Dus die combinatie proberen te maken. En in Brunsum koppelen we dan de parade. Dus daar zijn al momenten geprikt waar we een groot podium hebben, ja, veel publiek. En dan kunnen we ook laten zien wat we gedaan hebben het afgelopen jaar. Ja, dat moet als docent wel ook fijn zijn om met de leerling op die manier aan de slag te kunnen. Want dan werk je ook ergens naartoe natuurlijk. Ja, uiteindelijk merk je als kinderen iets kunnen laten zien van zichzelf. En optreden, en zeker als het op zo'n groot podium is. Het zijn unieke ervaringen op die leeftijd. Ja. Dat zijn ook dingen die ze de rest van hun leven met zich meedragen. En hopelijk motiveert hen dat ook zoveel dat ze langer ermee doorgaan. Dus muziek maken of dans of wat dan ook, onderdeel van hun leven maken. Ja, maar jullie trekken het daarom dus eigenlijk ook door bij dat voortgezet onderwijs en die buitenschoolse activiteiten? Ja, kijk, eigenlijk, je zou het zo moeten zien, het is een soort keten. Hè. Kijk, als wij kinderen en jongeren enthousiast krijgen om muziek te maken, daar zal de oefenbunker in Landgraaf ook van kunnen profiteren. Hè. Het theater, PLT-theater kan ervan profiteren. Ik denk dat het een heel breed maatschappelijk effect kan hebben van wat wij doen, zeg maar. Ja. Nu zitten jullie in het zuiden, in Parkstad. Zijn er plannen om door te groeien naar boven toe? Ja, dit kan heel Limburg gebruiken, toch? Ja, ik denk wel, het gedachtegoed, ja, dat zou in heel Nederland moeten kunnen. Dat vergt wel iets, heel veel praat en overtuiging. Maar wij hebben niet de intentie om als SMK dat te gaan doen. Maar het gedachtegoed zeker. Als je eenmaal een product hebt wat goed is, dan is dat ook makkelijk te kopiëren. Het is niet zo, we zijn geen bedrijf dat uit is op winst en groei. We willen gewoon in onze regio een goede rol kunnen vervullen. En als een collega-instelling ziet van dat is een goede aanpak, zo zou het eigenlijk ook moeten doen. Ze kunnen altijd langskomen om een keer hun licht op te steken. Ja, jullie hebben toch een soort blauwdruk na al die jaren ervaring en zelf natuurlijk genoeg puzzelen. Ja, klopt. We hadden het er al even over, jullie hebben in coronatijd allerlei dingen nog gedaan om mensen betrokken te houden en om muziek te maken, waaronder ook het journaal. Laten we een klein stukje van het journaal even kijken. Muzikaal Journaal. Dag allemaal, welkom bij de eerste aflevering van het Muzikaal Journaal. Hoi Maarten, ik zou heel graag een instrument willen leren spelen, zodat ik later in een band kan. Maar hoe weet ik nu welk instrument bij me past? Ja Justin, dat is natuurlijk een hele goede vraag. Er zijn zoveel verschillende instrumenten, maar ik denk dat we voor het antwoord toch echt bij de muziekschool moeten zijn. Ik ben op zoek naar een instrument wat bij me past. Kun je me misschien helpen? Tuurlijk kan ik jou helpen, want dit is het bandlokaal. En daar geef ik les. Wij geven hier bandles. Je kunt hier dus al die verschillende instrumenten komen spelen. Zo zie je dus, ik zit nu achter een drumstel. Maar je kunt dus ook gitaar gaan spelen bijvoorbeeld. Of akoestische gitaar, die zie je nog voorbij komen. Piano, keyboard. We hebben zelfs ook percussie-instrumentjes hier.
En dan uiteindelijk hier op de hoek zie je nog de basgitaar. Dus je kunt hier eigenlijk alles komen proberen. Je kunt naar de muziekschool komen bij een open dag en kun je het gewoon komen proberen. Je kunt proeflessen komen doen op elk instrument dat hier staat. Maar je kunt dus ook bijvoorbeeld gewoon, als je al wel een beetje kan, dan kun je hier in een band komen spelen. Dan zetten we je samen met andere mensen en dan kun je bijvoorbeeld samen met mij meespelen. Een klein stukje van het SMK-journaal. Mensen moeten hem helemaal natuurlijk even kijken online. Maar je ziet dat het echt gaat om het laagdrempelig maken. Om gewoon te zeggen of je nou iets kunt, of je nou jong bent, of je nou wat dan ook. Kom gewoon muziek maken. Ja, juist. Dat is de bedoeling. En muziek kan gewoon heel veel voor iemand betekenen. Ja. We hadden het heel even over die eindpresentatie. Die ligt in het verschiet. Maar waar zijn jullie verder mee bezig? Wat zit er de komende tijd aan te komen? We hebben, die eindpresentatie kost nu heel veel energie, daar leven we naartoe. Maar daarnaast loopt gewoon les door. Hè. Iedereen is bezig en onze jaarcyclus is begin in september, vaak met nieuwe groepjes en nieuwe leerlingen. En dan merk je, september, oktober gebeurt er niet zoveel qua live muziek. Maar nu wil iedereen laten horen wat hij kan. We hebben afgelopen zaterdag een heel gaaf concert gehad in het PLT-theater met de popbands. Dat is geweldig om weer eens te mogen doen. Je zag het dan aan de deelnemers hoe blij ze waren dat ze weer een keer dat mochten laten zien en horen wat ze geoefend hebben en gedaan hebben. En ja, dat soort dingen die zijn er nu om de haverklap. Plus de WMC wat voorbij komt en dat soort dingen. Ja, en onze eindvoorstelling in juni. Dan hebben we 3 dagen staan we in het PLT-theater. Dus, en daarvoor een muziekschool. Ik vind dat wel knap, moet ik zeggen. Ja, zeker. Dan is het een behoorlijk vol programma. Ja, de focus gaat echt weer op live, op spelen en op met publiek die interactie daar samen van kunnen genieten. Ja. Te gek dat jullie dit doen en dank jullie wel dat jullie even wilden komen vertellen over Stichting SMK. Ik hoop dat mensen erover gaan nalezen, want er is echt nog genoeg en nog meer over te vertellen. Maar voor nu dank jullie wel. John Gubbels en Frans Steins, dank jullie wel. Allemaal korte stukken van nieuwe muziek uit Limburg. Als je nou denkt, dat wil ik eens in zijn geheel luisteren, dan kan dat natuurlijk via de release radar van Pop in Limburg. Dat is een lijst op Spotify, daar kun je deze en nog vele andere liedjes terugvinden. Ik zei het zojuist al, er zijn locaties in Limburg, mooie locaties, en die worden alleen nog maar beter als 4 Feet 9 er muziek programmeert. Brent en Jonathan, fijn dat jullie er zijn. 4 Feet 9, ik heb het even op moeten zoeken. Het is 1 beppie afstand, ongeveer 1,5 meter. Was dat ook de reden, coronatijd 1,5 meter? Ja, dat is waar wij begonnen zijn in coronatijd. Kwamen wij thuis te zitten, eventfotografen, DJ's. En we dachten, wij moeten iets. Wij moeten iets om onze passie te uiten. En zo gezegd, zo gedaan, zo is 4 Feet 9 ontstaan. En hoe relevanter dan ooit om dan de 1,5 meter als uithangbord te nemen van het geheel wat wij doen. Ja, maar als je zegt, we moeten iets, dan denk ik ook aan, oké, ik zet een kratje in de tuin en er staat een singer-songwriter op te spelen, zeg maar. Maar jullie gingen wel meteen all out. Ja. Alles moest wel meteen kloppen. Ja, wij dachten dat wat iedereen al doet op de zolderkamer, in de tuin, in de woonkamer, iets opnemen, dat kunnen wij beter. Waarom niet gebruik maken van de prachtige plekken en regio die we hebben? En waarom die niet koppelen aan hetgene wat we willen doen, namelijk een podium creëren aan een artiest. Toch in die periode van coronatijd een kans te geven om zijn talent te showen. Ja, om even te laten zien dat je echt niet alleen maar mooie praatjes hebt, maar dat het ook echt waar is, dat het er echt zo goed uitziet. Kijk een klein stukje mee naar het platform 4 Feet 9. The beating of your heart, echoing like a drum. A melody that moves you to your core.
sound pulsing through your veins, a rush to the head. Music, it's what makes us feel alive. But the true soul of music, connecting with others, sharing our experiences with people far and wide, connecting through a mutual love for unique and immersive performances. That connection is our fuel. We are creatives, musicians, producers, technicians. Through our expertise, we connect artists and their music via unique locations to an audience worldwide. Een impressie van 4 Feet 9 ziet er te gek uit. Jonathan, jij bent de creative director. Jullie hebben het natuurlijk samen over. Maar laat ik jou even vragen, hoe kom je er nou bij uit dat het zo uit moet gaan zien? Ja, goede vraag. Ja, zoals Brent net zegt, hij heeft me ooit benaderd om te zeggen van ja, we gaan iets leuks maken. Iets anders dan op de zolderkamer of in de kelder of ergens anders. En toen hadden we zoiets van ja, we gaan naar mooie plekken toe. We zijn volgens mij begonnen op Glaspaleis. Ja, dat was eigenlijk al een van de mooiste plekken die we tot nu hebben gedaan. En van daaruit zijn we een concept gaan bedenken van hoe gaan we het opnemen, waarom gaan we het opnemen. We proberen wel een verhaal eraan te binden, ook de juiste artiest. En dat werd steeds mooier en mooier, maar daar hadden we natuurlijk meer teamleden voor nodig om dat ook te maken. Net zoals jullie hier ook een heel team hebben om dit te maken, hebben wij dat ook nodig. Maar met z'n tweeën komen we niet zo ver. Maar je zegt al het Glaspaleis, ik heb het Thermenmuseum voorbij zien komen. Dat zijn toch niet zomaar plaatsen waar je zegt, ik rol even een DJ-set naar binnen en het wordt geregeld. Hoe kom je daar binnen dan? Netwerken. Ja, simpelweg netwerken. De stoute schoenen aantrekken. We hebben natuurlijk het geluk gehad in deze periode. Had je een soort van vrijbrief omdat je iets doet. Ondernemers, podia, plekken als het Thermenmuseum waren dicht. Wij wilden toch een uithangbord voor die plekken creëren en zijn. Waardoor je makkelijker binnenkomt. Maar eigenlijk is het ook gewoon durven en doen. En dat is ook al wij verstaan. Misschien een beetje rebels zijn, maar wel gewoon doen. En denken niet in wat kan niet, maar meer in wat kan wel. Een Thermenmuseum productie waar we nu nog vaak nachtmerries van hebben als we zeg maar wakker worden. En het is gewoon een kwestie geweest van doen. En dat is eigenlijk wat wij voor staan. Gewoon een creatieve uiting, dat is het vooral. Maar die is begonnen in coronatijd. Ja. Nu kan langzaamaan weer meer. Betekent dat dan ook dat je meteen gaat nadenken van, oh, wat is dan het volgende? Wat kan ik dan nog meer gaan doen dan wat we nu hebben gedaan? We hebben het er samen ook wel vaak over dat relevantie is natuurlijk een ding. Dus zeg maar, je bestaat ergens voor. Ja, we zijn natuurlijk ontstaan door corona eigenlijk. En ja, dat valt nu een beetje weg. We allemaal evenementen beginnen weer op te starten. Dus, zoals je net hebt gezien, festivals, et cetera. En we proberen wel weer verder te kijken van hoe gaan we dat weer innoveren, hoe gaan we weer creatief opspelen. Want in coronatijd hebben we gewoon geprobeerd om te doen, om gaten op te vullen waar een vraag naar is. En ja, er zijn nog genoeg vragen die wij kunnen vervullen. Dus we blijven wel bezig met wat we nu doen, maar we gaan ook kijken naar wat is belangrijk om voor de cultuur hier in de buurt te doen. Als ik even mag inprikken in die brainstorm, wat is het dan? Wat zijn die vragen die er nog liggen? Ja, ik denk dat het ook veel te maken heeft met... ik zeg bijvoorbeeld poppodia of bepaalde feestjes, die hebben natuurlijk een bepaalde groep die ze willen aanspreken. Daar zijn heel veel mogelijkheden qua creativiteit, qua marketing of qua hoe ga je dat presenteren. Daar willen we wel eens kijken wat er aan mogelijk is. Want we proberen ons eigen product natuurlijk ook heel goed te presenteren. Een bepaalde kwaliteit proberen we wel uit te stralen. En we gaan kijken wat kunnen we hiermee doen in de toekomst voor de cultuur of de muziekcultuur hier in de buurt. Want het kan een beetje stoffig zijn, vooral hier in het zuiden, maar misschien kunnen we daar ook nog iets mee. Ja, ik denk vooral wat belangrijk is bij ons, we hebben gedaan in een tijd dat niemand wat kon. En nu kan alles weer en nu zijn we inderdaad op zoek naar die relevantie. En vooral de zaak is nu dat we nu de beleving waar wij voor staan, die willen we nu op een andere manier naar onze kijkers brengen. Dus we hebben natuurlijk in een digitale wereld zijn we ontstaan, zijn we vooral zichtbaar geweest. Ja. We zijn nu heel erg bezig met hoe gaan we dadelijk in een fysieke wereld dezelfde beleving die wij denken dat wij kunnen bieden, ook aan een selecte doelgroep bieden. En dat is anders. Wij merken nu dat daar waar festivals nu pas weer gaan rollen, werkt voor ons andersom dat wij even uit die koker moeten van het digitale tijdperk en het fysieke tijdperk. En daar zijn we hard mee aan de slag. Een professionaliseringsslag is het eigenlijk
voor ons nu vooral. Ja, maar dat is iets waar je dus niet direct bij andere organisaties hier in de buurt naar kunt kijken. Want het is allemaal net iets anders dan wat jullie doen. Maar heb je dan wel een voorbeeld in misschien Engeland of Amerika of zo, waar jullie naar kijken? Waar jullie zeggen, dat is het? 2 hele grote voorbeelden qua beleving. Je hebt Cercle, dat is een groot Frans initiatief, heel erg bekend op YouTube. En je hebt Boiler Room, dat is misschien iets meer bekender. Die zetten in op de beleving, niet zozeer op het beeld. En wij zijn eigenlijk op zoek naar onze eigen 4 Feet 9 saus. Hoe kunnen we dat, die inspiratiebronnen, toch zeg maar een nieuw en frisse jasje steken. En moet het wel relevant blijven, dat is het vooral. Ja. Dat is een beetje het kernwoord. Jonathan, je noemde het net, misschien soms een beetje stoffig nog hier. Wat is het voor jou? Hoe zie jij de sector? Ja, de feestjes aan zich, de commerciële feestjes zijn natuurlijk, iedereen geeft zijn eigen draai aan. Het ziet er super goed uit allemaal. Maar Zuid-Limburg heeft natuurlijk niet meteen de indruk van, oh, we gaan iets vets neerzetten of zo. Dus we gaan snel naar het noorden. Solar een heel goed voorbeeld. Dat is Limburg, maar het is wel iets noordelijker weer. Iedereen is er natuurlijk super fan van. Ja, heel leuk als zo'n concepten ook hier naar onder komen. En dan hier een beetje meer kracht bijgezet wordt. Ja, ik weet niet of we daar een rol in kunnen spelen, maar we zouden graag willen meedenken met dat soort dingen. Ja, die ambitie is er, die dromen zijn er. Jullie hebben al een paar locaties gedaan. Wat is dan nou nog een droomlocatie? Een droomlocatie? Ja, we hebben er heel lang over de Wilhelminaberg, naast Snorwell. Ja. Daar is van alles bezig. Dus we weten niet hoe we ergens tussenkomen daar. Maar we proberen wel eens een keer iets heel groots daar te doen. De plannen liggen er wel nog altijd. Ja, en iets op het water. Dat is een grote droom van mij om daar iets te doen. Met een DJ-set voor 100 mensen, iets exclusiefs. En kijken wat kan binnen die mogelijkheden. En schieten je dan ook meteen acts uit de buurt binnen? Wij hebben altijd gezegd, als het ons ooit lukt, dan zijn natuurlijk Lucas en Steve natuurlijk het danceproduct uit Limburg. Daar zouden we heel graag mee samenwerken. Of dat haalbaar is, weet ik niet. Maar aan ons de taak om het zo interessant mogelijk dat de mannen misschien naar ons komen. Ik weet toevallig, ze kijken altijd, dus de uitnodiging staat bij deze. Bij deze. Nou ja, ik ben heel erg benieuwd wat jullie volgende project is. Want jullie zijn nu vooral aan het puzzelen naar hoe gaan we het dan fysiek brengen? Hoe gaan we het in een ander sausje stoppen? Maar is er ook nog iets dat er nu wel binnenkort aan zit te komen, dat we nog van jullie gaan zien? Zeker weten. Zeg ik dat goed? 2 mei. 2 mei, ja. 2 mei. Ja. Komt ons weer. Klosbibliotheek in Wittem. Ook een prachtige locatie. Ja. En wie staat daar? Luca Chang, Joey Geurts, is een jongen uit Landgraaf waar we mee samen hebben gewerkt. Ja. Dit is nog een digitale variant, dus nog zonder publiek. Maar verwacht wel weer een wederom 4 Feet 9 sausje en wat anders dan wat we tot nu toe hebben gedaan. Te gek. Ja, we hebben het over die locaties gehad. Even om mensen toch een beeld te geven hoe dat er dan uitziet. Als ze het nog niet hebben gezien, we hebben een klein stukje van een opname in de Zandgroeven. Oh ja. Lomalo en Gina Voka. Toch om nog heel even te duiden, het ziet er allemaal te gek uit, maar we zijn misschien aan die beelden gewend. Hoeveel werk gaat hier nou in zitten? Even, heb je een schatting qua uren? Met post- en pre-productie erbij? 40 uur? Hoeveel? 40? Denk ook meer. Misschien wel wat meer. Ja. En niet belangrijk om te benoemen, allemaal vrijwillig, gewoon vanuit een passie voor cultuur, muziek. Ja. Echt een project door jongeren. Voor jongere mensen die kunnen vinden in deze scene en in het genre. Ja, te gek dat jullie dit op die manier doen. Je zegt nu nog vrijwillig, maar ik hoorde ook professionaliseringsslag. Dus er komt misschien wel een volgende stap nog aan. Ja, we zijn nu een stichting. Dus zeg maar winst en dat soort zaken is bij ons allemaal niet belangrijk. We doen het vanuit een passie en vanuit een ook wel maatschappelijk oogpunt. Omdat we dat lokaal talent en de regio willen laten zien. Maar wij hebben altijd gezegd vanaf het begin, de droom is om hier gewoon ooit volledige baan van te kunnen maken. Dus er hoort natuurlijk ook een salaris bij om dat te realiseren. Dus wie weet wat de toekomst brengt voor ons. Daar zijn jullie nu keihard voor aan het werk. Dank jullie wel dat jullie even wilden komen vertellen over 4 Feet 9, Brent en Jonathan. Ja. Dit is bijna het einde van het voorprogramma, maar niet voordat je pen en papier er nog even bij hebt gepakt, want er is de komende tijd genoeg te doen in Limburg. Zo start binnenkort Zuiderstorm. Dat is het rondreizend festival. Op meerdere plaatsen in Limburg kun je artiesten zien. Het start op 14 mei in Roermond. Dus zet die alvast
in je agenda. En de andere data kun je natuurlijk vinden op zuiderstormlimburg.nl. Dankjewel voor het kijken naar het voorprogramma en tot de volgende keer.